Ja, vandaag de 10e juni. De film vermeldt dat ook. Staan we in Inverness. We hebben een excursiedag. En dit water is de Nes. Hier de brug aan de andere kant. Een soort met stokbrug. Deze plaats die exporteert het feit dat er ooit een monster is gezien in het meer van Loch Ness. Dat beestje schijnt Nessie te heten. Blijf zitten, blijf zitten. Dat maakt er een vriendelijk monster van. En zijn naar het water toe daar. De maas van Alweer Macintosh's, Bacardi en McDonald's. Ja, dat is de post. Ze hebben geen zin. Die is nog niet uitgekocht. Ja, ook Die wordt niet maar ze hebben allemaal... nee, daar. Geven jullie nou eens even commentaar? Ja. Ik hoor jullie niet. Hoor je ons niet? Nee, geef je nou eens even commentaar. Waarom op jouw verschijning daarvoor in? Meer van Loch Ness, 1 kilometer breed en 40 kilometer lang. Monster is in overvloed. Deze boerderij is nog helemaal oorspronkelijk zoals die er destijds stond toen hier slag werd geleverd. Op dit gebied hier achter ons. Hebben. Ja, nou, en wij doen die kant op. Tussen van die hele kleine struikjes, ja, het leek een beetje rondbestruik. Eens gaan kijken. Ja, kijk maar, kijk. Vloot. Koos op weg naar het kasteel. Dit is ons 4e kasteel op deze tour. Wat heb je dit voor je geschoten? Morgen gaan ze zo lopen. Ziet er niet ongezellig uit zo. Nee. Geen lapjes uit rijmodel. Dat is dan allemaal. Veel liever en Ja. Weet je het hier ook weer? Maar ja, daar. Maar dat zal niet alleen van hele bril zijn. Ik zei al,
buitenzijde. Heel kleine auto's. Nou, ook weer leuke dingen in die winkel. Het is goed dat ik geen portemonnee bij me had. Dat toch? Lekker. Dat is geen lavendel. Nou en of. Heerlijk. Zal de tuin ook wel bloeien nou? Het heeft toch een hele andere kleur hoor. Nee, hoe kom ik daar nou bij? Dit is de kasteeltuin. Heerlijk vertoeven hier. Die shots in het kasteel die zijn stiekem genomen. Dus daar kan enige kwaliteitsvermindering opgetreden zijn. Nee, ik dacht dat ik stemmen in het doolhof hoorde, maar dat is niet waar. We zijn hier in het Wildpark. En dit beestje ligt een paar meter bij ons vandaan. Hier zie je de auto. En hier zie je Co een beetje angstig kijken. Uit. Kijk, dat zijn nou de foto's voor de ware liefhebber. Dan hopen we dat die ruige beesten daarbij op een plekje blijven. Ja, ze zullen gevaarlijker worden. Zie je dat? Bisons. Met hun grote flaporen kijken ze me aan. Is er gevaar? Dreigt er gevaar? Dat is kennelijk niet het geval. Een stukje brood hebben we niet. Deze vriend die is ook in het park. Kijk eens even. Ik heb verschillende mooie vogels gefilmd deze reis. Weet je hierheen? Lig er een beetje over. Deer. D-E-R staat er. Deer. Red. Andere waren de moeflons. Ja. En dit is een bison. Hij zit op wacht. Dan gaan we wel de andere kant uit. Deze is vrij hoor. Dat is een poolvos. We zijn hier op het hoogste punt in het Wildpark. De camera kan ik niet te ver opvoeren, want dan kom ik er in die mist terecht. Hey mama! Waar ga je nou heen? Hoe? Nog achter een blok gaan kijken. Zie dus. We zullen dat zien op de foto, ik denk. Krijg je net voor. Dat is veel te ver. Ja, dat is ook zo. Dat is veel te ver. Misschien als de grote komt, ze weer komt Ja, mee eten. ja, Is wat zeg je? Ze is weg om anderen. ja, ja. Dit is de vruchten. Om te vechten. Nou, Die beer is 31 jaar oud. Een old lady. En ze leeft het liefste op het ogenblik alleen. Ze slaapt praktisch de hele dag. Behalve als ze wat eten krijgt. Maar ze is het liefste maar alleen nu. Onderweg naar Wik hebben we net in de regen gezeten. Nu wordt het weer een beetje droog. Dan hebben we zo een uitzicht op een meer. Ik weet eigenlijk niet hoe het heet. Daar zullen we later nog wel achterkomen. Dan spettert het weer op de ruit. Je ziet af en toe
water heet de Doornigveurt. En daarnet bij die brug, dat heette de Cromartyveurt. Het is een meer, het loopt als het ware helemaal rond als je het op de kaart ziet. Daar in de verte komt de brug aan die we over moeten. Daar de beeld zo van. De brug die ligt helemaal recht zo. Er moet er vast een kwartslag op. Vandaag zondag 13 juni en we staan hier op bijna het uiterste puntje van Schotland. In het Hollands heet de plaats hier John de Groot en dat hebben ze verengeld. Of moet ik zeggen verschotst. In ieder geval een Nederlander John de Groot is hier een veerboot gaan begonnen. Veerbootverbinding naar de Orkney-eilanden. Hier ligt zo'n veerboot en daar op de achtergrond de Orkney-eilanden. En morgen moeten we al om 8:10 klaarstaan voor de bus. En dan vertrekken we hier vandaan. Hier de kust. En je mag maar 1 keer raden wat het doet. Juist, het regent. Oh, dat is weer regen. Daar op die punt, een beetje ver weg, kijk je wapperen met de vleugels, daar zitten de Orkneys. Kunnen we niet dichterbij krijgen, maar dat is toch een bezienswaardigheid hier op nu wel het uiterste puntje van Schotland. Hier een stukje zand, een stukje strand met uitlopers. Om nou te zeggen dat je hier lekker kunt baden, dat is nou weer wat veel gezegd. Cody kijkt nog eens even naar de Orkneys. Want ze zijn met die kijker echt goed dichtbij te houden. Dunnet Heath. Weer een tocht over een smalle weg hierheen. Ook weer even die uiterste puntjes. Hier zien we iets van branding tenminste. We hebben niet veel gezien op onze tocht, Ko. Ja, daarnet wel. Toen we daar stonden, ook toen we naar die zwarte vogels keken, daar had je ook brand. Dat is de bruidssuite. Is dat zo mooi? Is dat de keuken? De bruidssuite. Oh, de bruidssuite. Ja, die is zo En dan op het straat vast sliepen ze. Staat hier ook nog een deken. Kom je warm te houden? Jongens, zo zijn we 3 kwartier hebben. Ja, dan kan je dat takje af. Dus daar komt hij op. De enige echt. Kan je dat gebaar nog even open doen? Ja, goed zo, goed zo. Waar houden ze nou die stenen vandaan? Ja, nou kijk, Maar die plek, die vind je hier wel, waar de kijk. stenen weg waren. Daar vind je ze. Ja, maar die platten allemaal, die grote. Deze opgravingen gaan tot 5000 jaar voor Christus gaan ze terug. Zo even heb ik een stukje film gemaakt, dat was een replica. Daar hadden ze een huis uit die tijd nagebouwd volgens de gegevens die hier zijn ontstaan. Dit is opengelegd doordat de storm een stuk van de duin wegsloeg. En toen kwam uiteindelijk dit voor de dag. Nou, dat is het zeker. Daar rechts, dat schijnt een bed geweest te zijn. Het ziet er erg onaantrekkelijk uit, maar hier midden, dit hier, daar brandt het vuur. Kootje bekijkt het een en ander vol aandacht.
Hier slapen wil ze niet. Dit zijn enige voorhistorische mensen. Zo leefden de mensen 5000 jaar voor Christus. Ja, gaat er weer mee. En ze hebben zich aardig aangepast aan de tijd. Wat je ziet, er heeft 3 restanten heeft daar zeker. Die linkse daar, die heet An. Dat is An daar. En die rechtse, dat is Ko. Er staat nog een mummie. Piet in de midden. Ja. Misschien wel met er allemaal uit. Ja, ik weet het, ja. Nou, dat weet je genoeg. 45 jaar dan. Ja. Hoe ze dat nou ontdekt hebben. De trapjes even naar beneden. De trapjes even naar beneden. Hier de kust. Waar dan ooit dat duin is weggeslagen, waardoor deze opgraving is blootgekomen. Daar is een gerestaureerde behuizing van een bisschop die daar alleen 's winters woont. Nu staat het leeg. Of het te bezichtigen is, weet ik niet. En of ik er dan inga, weet ik ook niet. De eetkamer van die bisschop. We zijn dus toch naar binnen gegaan. Hij heeft een museumdienst gedaan. Toen besloot hij de hele collectie aan het Nationaal Aardrijkskundig Museum in Edinburgh te overhandigen. Daar moeten we dus nu nog weer naartoe. Alsjeblieft. Ik denk dat zo'n bisschop een gezellig kamertje had. En nog heeft. Ja, dat ziet er allemaal heel Kijk, dat doet me verdenken aan die film. Hoe heet deze roem, Piet? De salon. Salon. Donald Penicillin, die is er ook veel opst. Heel veel antistof. Ja, Sir Donald Penicillin. Ja, penicillin. Daar hebben ze ook. Penicillin, dat is uit life, even the language. But the Scottish Earls weren't always good rulers, and they treated Orkney like their own private kingdom. This once magnificent palace at Bursey, for example, was built using what we would now call slave labour. Eventually the Earls went too far and were executed for treason. Thereafter, Orkney became a remote outpost of Scotland, but it never lost its strategic value. With its safe harbours, Orkney has been no stranger to warriors and warships down the years. At the end of the First World War, the surrendered German High Seas Fleet was interned in the great anchorage of Scapa Flow, and some of it is still there, having been scuttled by its own commanders. There are gun batteries like this all over the islands, built during the Second World War when Orkney was a major military base. 60,000 soldiers, sailors and airmen were based here, 3 times the local population. In 1939, a U-boat manoeuvred through the block ships and anti-submarine nets and torpedoed the battleship Royal Oak, sending her to the bottom of Scapa Flow, where she still lies to this day. So these barriers were built to protect the eastern approaches to Scapa Flow. Thousands of these 5 and 10-ton concrete blocks now support the road that links the southern islands to the mainland. Time has granted this archipelago of islands names that speak of enchantment. Chappensay, Papawestray, Egglesay, Ede, Hoy and many more. All of them fertile and productive. No matter what the age, the people still farmed and fished and lived in a land hot with history. A land they, of course, shared with many others. The battalions of birds and the seals, who tradition says would shed their skins, and as selkies dance in the moonlit sands, their dazzling beauty winning the heart of many a crofter. But let's move on from myth to something that's truly legendary. Whiskey.
In the late 18th century, some of the people in Orkney turned to the production of water of life, whisky. Sadly, however, the authorities sought to stifle the trade through confiscation and taxation. But so popular was this fine product, a very fine product indeed, that some of the folks in the island became involved in smuggling, a trade which attracted some of the pillars of the local establishment, from the Provost of Kirkwall and the resident naval commander, to a man of the church, a certain Magnus Jonsson. In 1798, Magnus Jonsson started production of whisky at a site near Kirkwall, and being a man of considerable initiative, he chose to mask his activities from the excisemen by hiding the whisky. Where else but under the pulpit of his church? Which is how Highland Park Distillery started. Soon, of course, the business became legitimate, and in a nice twist of fate, was built in property owned by the very excise officer who pursued Magnus Jonsson. For more than 200 years, Highland Park has delighted connoisseurs of single malt whisky. To make great whisky, you need pure, clean water. As well as an underground spring, Highland Park takes its water from here, the pool at Cattymaggie's, at Greenvale on the hill above the distillery. This is where the magic begins. But it also begins here with the barley. Malt whisky is made from malted barley, or in other words, barley where the insoluble starch has been converted into soluble maltose sugars. To do this, the barley is first steeped, or soaked in water. This starts a germination that produces the all-important maltose sugars. Once germination has begun in the steep, it's continued on the malting floor. Highland Park is one of the few distilleries left where this traditional floor malting is still carried out. In fact, this famous Y-shaped room has remained essentially unchanged for well over a century. The barley, or green malt as it's known, continues to germinate for up to a week and is regularly turned to maintain the correct temperature. The next stage in the production process is to dry the green malt and trap its sugars in the peat kiln. You see, the other key ingredient of Highland Park is peat, and it comes from the distillery's own lands at Hobbister Hill. As well as drying the green malt, it infuses it with a special flavour that's unique to Orkney. The shallow-cut peat has absorbed the salty sea spray of centuries, imparting a wonderful heather honey quality to the whisky. Turf. And this is what the fire is heating, the drying floor of the kiln. The malt is dried in there for 48 hours. After this, it's ground up in a mill, water is added to extract the maltose sugars, and then yeast ferments the whole thing and makes alcohol. At this stage, the liquid is called wash, and it's very crude. These copper pot stills refine the wash by distilling it several times. The spirit sampling safe divides the liquids from the second distillation. Now, one of the great things about this entire process, apart from the fact that you get excellent whisky out of it, are the wonderful words they use. The best of the liquid is known as the heart of the run, and that's what's collected and used for the whisky. The rejected parts are called the foreshots and the feints, and these are redistilled. The heart of the run, the whisky itself, is kept in oak casks for maturation. The maturing process is a form of magic. It transforms the colourless liquid from the stillhouse into that beautiful amber whisky. And it's the unique Orkney climate that works that magic. A benign climate with no extremes of temperature, long light nights in summer and dark days in winter, but with very little snow and frost and a gentle island environment. And during all this, the whisky stays here for at least 12 years, a process which imbues Highland Park with its unmistakable personality. So that's the story of Highland Park. A unique single malt with a sweet smoky bouquet and a delicious heather honey taste.
wonderful. Skål. Ja, dat is voor de Nico. Nico. We staan hier voor de tweede keer vandaag in Curvo. Vanmorgen regende het wat het goot. En nu schijnt heerlijk de zon. We zijn net in de kathedraal geweest. Dat is ook heel erg mooi. En nu moeten we ons even nog een half uurtje zien te vermaken. En dat zal best wel lukken. Hier zitten de heren op een bankje. Wat vind je ervan? Een boertje van Buten. Dat noemen we zo. Dat is echt een boer geweest, die man. Deze niet natuurlijk. En zo zitten ze gezellig te keuvelen op een bankje. Versiering. Ja. En een slijmsteentje of zo is dat. The actors Timothy West and Phyllis Vales have to entertain passengers stuck in the Bristol Channel overnight, with the last surviving seagoing paddle steamer in the world, the Waverley,
broke down. Radius Ross broke the paddle. Three young's colleagues buy him a Waverley ticket. Well, we can live at home, said Scottish presenter. Scales, it's the high seas. That's it. Plaatsje Wik. Met hier een beetje een somber gebouw, dat is het stadhuis. Een heel plein. Hier staan we langs de A836. Cody loopt met de haasten, want ze moest opschieten. Maar we hebben geen haast. We kijken zo uit op zee. Dat lichte spul op de voorgrond, dat is Helm. En dit is de Atlantische Oceaan. We zijn op weg naar Learch. Dat is een schapenstad. Daar lopen ze te golven. Ik kan je niet voorstellen dat je die hele dam daar over moet, hè? Ik geloof dat we daar ook in de verte nog een caravan zien rijden. Precies op die dam daar van ons. Jeetje, die op dat joh. Dan naar de overkant. En dan allemaal eenbaans wegen. En allemaal uitstulpukjes. Maar het is wel een prachtig gebied hier, hè? Daar loopt de weg helemaal. Zie je het? Ja. Kronkelt hij naar boven. Helemaal kronkelt hij naar boven. Nou, hier kun je zien hoe smal de weg is. Het bordje geeft aan passing place. Er overal uitstulpingen zijn waar je in moet duiken als je tegenliggers krijgt.
Dit is het landschap hier, zeg maar, de Schotse Hooglanden. Daar moeten wij doorheen zo op de caravan. Je ziet hier duidelijk hoe smal die paden zijn. Daar verderop. Daar heb je dan zo'n passing plate. Het is hier bij voortduring van dit soort weer op dit moment droog. En hier staan we dan met het spulletje. Iedereen is gepasseerd.
stukje, dat film ik speciaal even voor Kobi. Helemaal begroeid met mos. Dat is een verloren stukje de wijnhuis. Mooi, met een aparte schoonheid. Zou dat dan weer zijn?